we hebben altijd samen gewerkt, dus. Dus dat zit wel goed. Ja, anders heb je 65 jaar vol, hè. Waarom is die zo leuk? Omdat die 2 oude mensen op dat bankje zitten. Herken je je er een beetje in? Ja. Dus ze zaten dan net op de bank, hè. Jenny en Willy Gijssel zijn 65 jaar getrouwd. Daar zijn allerlei festiviteiten voor georganiseerd, maar het rustig samen op de bank zitten bevalt de heer des huizes eigenlijk beter. Hij zag er heel veel tegenop. Hij had er ziek van eigenlijk wel geweest. Doe maar. Ja, gisteren had er niet zoveel aan gehad, want hij was gewoon... Ja, dat is... Nerveus een beetje. Beetje Ja. de spanning, ja. Ja. Oh. Ja, liever dat het altijd rustig blijft. Hè. En niks, geen spanningen, dat kan hij niet tegen. Maar ja, dat kon niet voorbij laten gaan, 65. Hè. Maar je had haar nog natuurlijk, hè? De stuur naartoe verloopt. Een geheim voor een goed huwelijk is er volgens de twee niet, maar een advies hebben ze wel. Af en toe wat er onweer is, weer zorgen dat weer de zon gaat schijnen. Ja. Maar de zon schijnt volgens mij wel heel veel hier, hè? Oh, maar ja, het mag af en toe eens donderen. Ja. Ja, het moet overgaan. Het mag niet blijven duren, hè. Nee. De twee kwamen 70 jaar geleden bij elkaar op het ijs in Koewacht. Ja, toen noemden ze dat op de koewacht Friese-hangsen. Ja. En dan moesten ze in de rij achter elkaar schaatsen. En dan op een gegeven moment de kopman die draaide om. En de achter die kreeg dan een speciale vaart en die vloog eraf. Oei. En Jenny was de laatste die eraf vloog en die pakte nou mijn been. Dus ze is er aan blijven hangen. Ja, dus je hebt hem meteen gered al. Dat was mijn redding, ja. Oh, dat was uw redding. Kijk, maar dat is toch nou mooi dat hij zulke mooie woorden over u spreekt. Ja, hè, dat vind ik ook. Nee, ja. Vroeger waren wij toch ook altijd samen. Het is gewoon een goed team. Ja, we hebben... Ik weet niet beter. Nou ja.